Goedemorgen en welkom van jou hier. En we waren veel weer dat we kunnen dit zo'n top zijn. En immer waren zijn we dit zo'n top. Niet alleen het wat we gewend zijn. Welkom hier te de Plattdeutsche boodschap. Ik ga hier some bekendmaken waar ik wel even deel brengen en dan gaan we even te ons thema. Van de uur klok 7 overs, dan komen we hier top te zingen. So we namen dort een zingstunde. Alle welkom. Het is de goede tijd top te komen te zingen. Morgens dat hier zijn weinig young people. Maar als ouderen dat ons vielleicht wat uit van weten. Excuse me. Maar de jugend die komt hier morgen om 6:30 morgens top te beden. En om jetzt so dit zaak van we beden doen. En ik weet dat verlangen is dat God would meer en verlangen en meer jonge mensen inbrengen om God te eren, God aan te nemen, Jezus aan te nemen. So, dat zijn de gebedspunten. Maar dat is ook hoe wij zullen als ouderen neerstoppen en beden door met, schaffen door met. Ik vrees me dat de jugend dat deed, maar willen we ook aansport doen. Til de nächste week, oder krijgt een week van de oom. Dan vangen we hier met oefenkirche aan. En zo merk je radio ver, dat is een Engelse redner dit waarom. We hadden een maand terug, dan hadden we een Duitse redner. Dat is Engelse redner, dat is een Emmanuel Ash. Die stamt van Pennsylvania, maar die woonde jeenwürdig in Griechenland. Daar lezen we in de Bijbel van. En ik zei, ze wonen daar. Ze schaffen daar met vluchtelingen helpen. So, ze zijn zeer involved met de missie van I-58. Some van jullie zijn door geweest. So beet voor die verzamelingen. En meer van dat wat nächste zijn dat zijn. Maar nächste zijn dat ze overs vangt dat aan. Goed, maar zoiets van de bekendmakingen. Welkom hier te de Plattdeutsche boodschap. Zoals ik al zei, we hadden deze gelegenheid. Werkelijk, dit is bij top te komen. Wanneer we ons kerkeleven gewend zijn, naar de kerk te voeren, dan zijn we dat ook manchmal ganz gewend en denken zo, wel, de prediker heeft waar een boodschap gehad. En wanneer de prediker de boodschap eruit maken, dan gaat het manchmal zo, wat predigt, wat we niet alle weten doen. En wat het zo is, wat we alle weten, hoe we dat nog waar prediken. Nee? En maar dan moet ik nog God zien, woord is immer waar levendig. En het is immer waar interessant. En dan is het interessant dat je het schijnt de Bijbel te studeren. En van de Bijbel te prediken. Ik heb het ooit gezien. Ik en Marcelo weer 24 in Belize. En spazierde met een prediker, wat weer van de eerste dag een prediker, maar hij weer bij de ook niet een prediker was, maar het door niet langer je voren had. En ik vroeg hem, wat moet het dat het met hem aankomen deed aan de kerk waar de eerste dienen deed? En dan zei hij dat had het een lange tijd voor je voor hem. En dan bij eenmaal dan weer hij bij doorgekomen. Dat nu moest ze einfach klaarheid maken, ten wiederschaffen. Dan had hij dem leider 3 bedingingen gesteld. Op wat hij would willen zijn, dat het would anders zijn, het hem dat het would wieder schaffen. En een van die werd, dat ze would een gemeenschap hebben met alle gläubigen. Een ding van wonen kerk. Wanneer het een gläubiger wordt, dan willen ze gemeenschap hebben. Dat tweede ding ga ik vergeten wat hij zei. Maar het derde ding werd, dat ze would kennen de Bijbel gebruiken als werkelijk de autoriteit. Die worden ons ganz aan de Bijbel houden. Niet meer onmenselijke zaken. Zo hij had dem leider dat gegeven. En dan had de leider gezegd, hij wilde naar een meeting brengen. Dan worden ze te verhandelen. Dan wordt het terugkomen met een antwoord. Als de antwoord teruggekomen wordt van dem leider, dan had de leider hem gezegd, sonst dit gaan we niet erlopen in onze kerk. En dan had hij gewist, dan kon hij niet langer metschaffen. En ik dacht zo, waar wordt die dat kunnen? Want van de over zei wel, dus krijg ze alles is voor haar. Dus krijg ze alles voor haar. Maar wie worden dat klaar? Wie had het van hier weer klaar? Waar we dat hier hebben gehad. Dat is wat wichtig zijn. Wat de Bijbel ons leren deed, niet zo wichtig. Moest nog weer met schaffen. Ik hoop, wie worden alle zeggen, wacht een beetje, dit schaffen niet. We moeten ons aan de Bijbel houden. Want het ook echt wordt krijgt van de over, alles wordt te änderen, niet?
So, van jou hebben we een thema, wat ik gelezen heb. Ik word in de 49 en de laatste week in mijn persoonlijke lezen. En ik nam dit van jou einfach zo stil. Dit is een beetje een algemeine, dat is een gewöhnliche thema. En zo ik nam dat thema zo stil. Dat algemeine leven als een Christ. Nou, dat kunnen zeer breite thema zijn. Maar Tim, dat we een beetje stad hebben, wo we willen in ons leven inkijken en dagen domineren, dan blijkt dat man je in de Bijbel met naar Kolosser, het tweede kapitel. We nemen de eerste 7 vers als ons tekst van deel. Kolosser is een zeer rijke boek, dat redt einfach gelijk veel van het algemene christenleven. Kolosser, het tweede kapitel, zegt ze dit: ik mocht je weiterloten, wo zeer ik kamp in mijn aanstrenging voor je, en voor die en Laodicea, en voor al die mij nog niet gezien hebben. Vers 2. Dit is mij daarom te doen, dat je van harte moedig worden en een leven verbonden zijn. Ik mag ook dat je in jullie erkennis wassen en vast worden in God zijn geheimnis, dat als Christus immer beter verstaan leren. God zijn ganze schatz van wijsheid in erkennis licht en Christus. Dat zei ik je, dat je niet door aanschijnende vernünftige reden verleiden laten. Want ik persoonlijk ook niet doorzie, en jij zie ik toch door, in vrij te jullie ordnung, en totdat je vaststonden en geloven als Christus. Zoals je den Herrn Jezus aangenomen hebben, dan leef nu ook en am. Ziet en am vastgeworteld, in opgebuurd, in vastem geloven, zoals je geleerd bent, en ziet zeer dankbaar. Want ik deze 8 vers nemen doe, jankert mij ons met 8 punten te beschaffen van jou. We worden meiertjen. Maar we hebben om tijd zo, we worden ons aan 8 punten houden. En dan werden we zijn als we niet gaan wat ervan leren. Maar de eerste punt wat ik je wel uitneem, wat we wel uitgeven. Zie, dit is wat ik dat naam door algemene leven. Like, dat heeft niet met te doen dat du best nu al de prediker. En du best nu al een oude man of een oude vrouw. Of du best nog maar ganz jong. Dat het nu een maar, nou, dat is een algemene ding. Like, we hebben alle hier met te schaffen. En zo, dat is wat ik lees je. Manchmal kost het veel. Dat jij niet krijgt nu die. Meeste tijd, dat. Maar hier is het zo, dat we van jou alle overeen zetten. Als du, wo immer du die Hand gestellt hast. You know, wir sollen uns im ersten Fall nicht beschaffen, mit uns um sich zu vergleichen. Aber an der anderen Hand, dann haben wir aber was Verschiedenes. Und das macht das Leben bloß mehr wert. So, der erste Punkt ist, von der 8, das ist von heute mutig sein. Ja, der zweite Punkt ist, dass wir an Erkenntnis worden wassen. Der dritte Punkt ist, dass Gott sein ganzer, oder wir wollen von Gott sein ganzer Schatz, wir wollen von Gott sein Schatz von der ganzen Weisheit im besten reden. Der vierte Punkt, die anscheinende vernünftige Rede, was uns verleidet hat. Und der fünfte, zoals je dem Herrn Jezus aangenomen hebt, zo, dat is dan nog de zesde punt, nu leeft ook aan. De zevende punt is dat we vastgeworteld worden en opgebouwd. En de laatste punt weer, zie dankbaar. Dat zijn er met veel punten en een korte boodschap, zo we worden maar ganz weinig tijd hebben voor één punt, oké? Zo, de eerste punt, dat weer im tweede vers, dit weer, dat hij wenscht, dat ze worden zeer moedig zijn. So, we hebben hier voets een ding, im algemeine Christenleven, is dit een welke punten, dat is dat du en ik moedig zijn. Schotners van ons am zegt manchmal, vrouw, best moedig. Dat zegt we nog kwijt dat het schijnt. Wanneer het zeer schijnt, dan is het leichter moedig te zijn. Maar mensen kunnen ganz moedig zijn, wanneer het ook zeer zwaar is. En dat moet we verstaan.
Viermal, glaube ich, haben wir dort vertuscht. Und wenn wir sagen, ja, es sei ja mutig, alles, was wir in Wirklichkeit sagen, es der von der Hosea, dem jeder von der Hosea scheint. Wenn du und ich mutig sind, dann haben wir die Kraft oder das Vernehmen, verweicht zu gehen. Das ist mutig sein. Gott sagt zu Jesua, im ersten Kapitel von Jesua, 3-mal in das Kapitel, oder vielleicht auch even 4-mal, aber wo Gott zu Jesua sagt, sie mutig. Das ist der Vers, was mir in meinem Leben hat, wie geduld in Englisch gemerkt. Sie mutig. Weißt, vielleicht wirst du von der sein, und wir haben uns in unserer Familie was schworet. Vielleicht hast du mit mir selbst was schworet. Wo immer das schworet ist, das ist manchmal so schwierig. Wir wissen nicht, wo das in der Zukunft wird drehen. Magst du mal an die, dass du innerlich dann immer so fällst, ja, ich will gleich alles abgeben. Mein Kind sterben, nicht? Das ist vielleicht ein bisschen extrem. You know, oder innerlich bei einmal, dann fange ich an, sehr zu kritisieren. Oder sometimes work even all Leute damit, und fange an, Leute zu kritisieren. Really, alles, was geworden ist, ich habe irgendwo den Mut zu sinken. So schwen dat ik en du de moed te zinken, dan treft dat neer. Dat we worden aanvangen verdrietig te worden. We worden aanvangen te gruwelen. We worden aanvangen te zorgen. We worden aanvangen dol te worden. En we worden van alle soorten vangt dan aan. Ik had het mij eenmaal gezegd dat ik van natuur in onmoed heb. We zijn alle wessen. We leren over met het leven. En manchmal dan zegt u, moest vielleicht krijg nu bij hier harsje, moest u zeggen, ik voel me van jou krijg onmoedig. En dit is waarom. Weet we moeten moedig zijn. En wat ik meen daarmee is, wanneer die omstandigheden ook niet worden änderen, maar du en ik gaan ons dan nog vernemen, ik wil doorgaan. Ik wil doorgaan. God wordt die je helpen, de nächste schritt te nemen. Dat is moedig zijn. Dat andere wat hier zei en komen dit, hebben we ook al veel van beleefd. Als manchmal dan kämpfen du en ik met zaken. We hebben mal zeggen, dat is een ding wat die een beetje zo enttäuscht mag velen. Even irgendeine zaak. Laat het zijn, du hast een täuschung beleefd. En dan moet eenmaal dan wel die soort gedanken wel bloos even hand nemen. Dat komt zo im Schwung. Dan komen we in dem Vers noch, wo es sagt, in het nächste Kapitel, Kolosser 3 Kapitel, laat Christus zijn vrede en die hart regeren. Du en ik moeten er wat met doen, dat ik niet zo uitgehold word, of zo verdrietig, wat immer dat is. Ik laat hem vrede regeren. Du en ik kunnen veel meer omstanden niet zeggen aan anderen, maar waar we door even feilen, daar hebben we gekregen. Zo ziet moedig. De tweede punt is, en de erkenntnis was ze in vaster worden. Wo schafft het nu? Dit is dat allgemeine leven als een christ. Hier is wat we mooi doen en veel mensen, veel christelijke mensen, dat is dat die hebben de erkenntnis niet gewassen over de laatste 15 of 20 jaar. En soms steden maar einfach dat beschoten, wo de erkenntnis in Christus is wenje geworden van de grofras naar de ouderen en dan weer van de oude is. Dat is plus jammerlich sei er schuld, wanneer het staat schaffen dit. Wo wen schafft het staat? Wie zullen over toenemen, zegt het, aan de erkenntnis. Wat wordt het bij mij in die zin? Want ik en du van de kunnen mal op een papier schrijven. En du en ik worden schrijven, als onze erkenntnis heeft toegenomen in de laatste 2 jaar. Wat we schrijven? Onze kinderen, die gaan naar de school. En wanneer we brengen antwoorden dat mijn kind weer nu 3 jaar had dat nu lezen. Met lezen leren omgang gehad, kunnen immer nog wel lezen. Dan moeten we ook bij iemand zeggen, something schafft niet recht. Irgendwo is wat niet recht. En wie worden er fysiek uit te vinden, wat jij aan? Wo wen catcht het niet aan? Want du en ik in onze erkenntnis niet was doen, dan is irgendwo niet recht. Hier is een paar dingen wat we kunnen denken. Ik merk me niet omgang met God zijn woord. Wanneer ik niet omgang kan met dat, dan kan ik weer wassen met mijn erkenntnis. Dat is met hem lezen. Dat nächste Mal, wo we kunnen omgang met God zijn woord, dat is in onze ingerholingen. Ik denk, dat is een van de grootste dingen. Een ganze kerk, of een ganze omgeving kan er erkenntnis
en God zijn woord verleren, indem dat we alle bloos niks ervan reden. Zo, wanneer en ik van de oude top zetten, oder morgen, oder overmorgen, oder durch de nächste tijd, dat zal ons een wichtige zaak worden, dat we beständig in onze vertaal worden omgang maken met God zijn woord. Dat is geen zin, wanneer en ik een stunde spaziert en we hebben een gouden vertaal gehad en we hebben niet van God zijn woord geredet. Ik rede niet davon, dat het een zin is, maar wanneer we door niets van reden, dan verlieren we dat. En onze erkenntnis wordt weniger. Zo, wie zullen er even bezorgd zijn? Onze erkenntnis zal walsen en de walst en dem dat we omgang maken daarmee. Wat we van de zijn doen, en ik wens dat we worden beschützt blijven door feuer, maar we worden moeten wat doen, dus wat we niet zijn, en dat is, dat veel mensen, die kijken bloos bezien zich, en hoe jij het allemaal gaan, of hoe gaan alle mijn vrienden gaan, en dan ga ik dus hingen aan. Dan laat ik me metrieten. Wanneer ik een goede vriend heb, ik zal daarna zeldzaam kijken hoe jij het alle top gaan. Alle je wesse mol treft het aan mij en die nou, dat we worden alleen staan. Kraken dan wat de goede vrienden we hebben. Ik denk aan mijn vader. Die was op, of wie was op, wat ik wil namen en een goede gezelschap. En dat heb ik niet te klauwen in mijn leven. Maar ik vrees me dat ik een vader had, wat alle je wesse mol, dan stond hij toch alleen. Niet wenn dat eventjes nu alle slaag werden, maar wenn dat onze leid dat we een alleen het wat beter te krijgen. Dat is wat u en ik worden voor me alleen staan, want we zijn er eenmaal iets hebben wat beter maken. Onze erkenntnis was sterk staat. Maar we hebben klaar dat wanneer we alleen staan, dat we zijn ook uitgeveld met de wijsheid van God. We hebben van de eerste dagen ook veel meer zo'n dat mensen staan, maar eenmaal alleen, jij en wat zes wat, en die zijn werkelijk plus eenzinnig. Dus het is wichtig dat we over deze zaak erkenntnis hebben. Dat is nu een derde punt, dat we met dem Schatz van God zijn wijsheid worden uitgeveld zijn. Want ik kan nu wel alleen staan of een onderscheid maken, ohne met dem Schatz van God zijn wijsheid. Dan is het mogelijk dat u en ik weer eenmaal alle doelrieten als buien. Ik lees het woord, wat we hier horen, de derde punt hier, God zijn ganze Schatz. Dat woord Schatz, wer kan mij zeggen, wat meint dat? Wat is een Schatz? Irgendwer, help me mal uit. Wat komt hem zijn? Op Engels namen we dat een treasure. Oké, maar wat staat? Hast du een Schatz? Heb ik van je een Schatz? Something wat een Isaiah veel rekenen en veel tijd vernemen heeft. You know what? Dat is graag zoals het is. We komen van de, zijn alle hier en we hebben alle een schoofzaken. Iedereen van ons, ik kijk aan den we hebben, we zijn niet arme mensen. We hebben veel zaken. Want we worden werkelijk wel alles in Wiert non-rekenen als te hoeveel dollar dat Wiert is, dat worden verschillende solen geven. We worden de lijn in ons huis gaan en geven de dollar solen aan. Dat wordt zeer verschillend zijn. Sommige van de dingen wat we hebben, wat we er niet meer worden hebben, dat wordt we niet meer ingeworden zijn. Of dan worden er vielleicht lang later bij mij worden zijn. Dit zijn ook waar gekomen. Ergens over de stad. Lied wat huis dan bij me afbrengt. Zo'n jefte. Hebben we gezien. Ik kan me voorstellen dat veel dingen, dat valt in maar jaren later bij. En dat is dan ook maar verbrand. Weet je waarom? Wenn het niet een Schatz. Dat is best een ding. Maar wanneer een Schatz is, dat weet je voort. Dat is waar. En dat fehlt me dat nu. We worden vielleicht sagen, onze Ehepartner, onze kinderen, dat zijn ganz klar Schatzen. Dat zijn jeftet geweest, dat we dat worden, maar eenmaal een halve stunde later zijn ei worden, oh, einer is ook met je. Nou, dan worden we voets weiter. Dat is een Schatz. En dat is de wijsheid van God, is ook een Schatz, zoals het hier zei. God zijn ganze Schatz van wijsheid. Maar als de familie die een Schatz is, dat is nu nog wel op to ons. Wanneer het een Schatz wordt, dan had u en ik veel omgang met. Want ik kan u kunnen zeggen, dat God zijn
Schatz komen van wijsheid is ook mijn schatz. Weet je wat, dan is de simpele zeggen, dan bist du een wijze persoon. We willen alle wijs zijn. Maar wanneer ik dat niet uzak je had veel en deze schatz komen van God zijn wijsheid, te zeker in de laatste week, dat me leid te zeggen, maar waarschijnlijk zijn we zelfs ook niet zeer wijs. Vielleicht even onze erkenntnis fehlt het onwat. Dat is wat we ons veel meer te brieven hebben, naar onszelf te kijken, als manchmal heb ik dingen zo zeer klaar, en ik zie zo evacueerd over mijn klaarheden. Wie soll ons dan eenmaal zeer klaar, zelfs vrouwen, zie ik zo'n wat omgang heeft met God zijn schatz komen. En wanneer ik niet heb, dan lijkt mij dat de klaarheid wat u en ik hadden veel eerst durch deze schatz komen durch te holen. En die mochten maar eenmaal änderen. Oder die mochten een andere toon krijgen. Die durven niet helemaal niet änderen, maar die worden zich anders verholen. Ja, God zijn wijsheid is helemaal schwabartig. Die is helemaal hard. Die is, zoals we lezen in Jacobus, hadden we hier laatst op broederschap. Sorry, ik geloof, hadden we op de Jugendstunde. I don't. Christus is de toegang. So ik en du kennen gleich aan God zijn schatz komen aan, anders als dat we ook Christus voor zich in de herste hebben. De vierde punt. Dit is nu van de vernünftige reden, oder de aanschienende vernünftige reden, wat over veel mensen verleid heeft. Van wat redt hij? Als ik al dit zo verreed, dan Jan heb ik meest van dit alleen de boodschap te merken. Maar wat heb ik hier van deel? Van deel zijn we in een wereld waar veel vernünftige reden is. Wat is de reden? Dit is de reden wat op mensenwijsheid gezegd wordt. Even in 1 Korinther 2 kapitel redt hij al van de menselijke wijsheid. Dit is zo'n reden wat ons moet leggen en onze gewaanheden makkelijk te houden. Dit is, kan zijn als traditie. Dat heet zich zo fijn en zo vernünftig. We kunnen dus een beetje zeggen, dit is deze soort reden, of wanneer ik die wil even reden, to something, want dat over niet Christus en die wordt buien. Christus wordt geen genoten hadden van, dat naast dan vernünftige, verleidende reden. De heet zich zeer schijn, die stemt aber nicht met Christus. Dan vijfde punt. Ik lees dit vers, dit is in werkelijkheid, het is de hoofdvers, het is de zaste vers wat we lezen deden. Zoals je den Herrn Christus aangenomen hebt. Dit vers heeft twee poorten. Ik heb dit vers al veel in mijn leven gelezen, maar dit is de laatste week dan stukje van frisse maar Hier zijn twee poorten. Zoals je den Herrn Jezus Christus aangenomen hebt, dat is ons nächste punt. De tweede punt is, dan leven nu ook aan. Maar zo sturen ik Jezus aannemen. Hier gaat alle onze gedanken terug naar dezelfde stad. En dat is naar de Herrn Jezus Christus. Dem hebben we mogen. Ik hoop we kunnen alle vrij reden en zeggen, ja, ik heb me bekeerd, ik neem Jezus ook maar aan. Ik krijg genoemd wat het ook met zeer zwakke kennis wordt, maar ik moet de ervaring. Deze ervaring, die verandert ons. We werden verloren, maar nu hebben we klaar, hebben we vergeving gekregen. Eerst werden we ohne Jezus, maar nu zie ik met Jezus. Dit zijn de dingen wat wichtig is dat we in ons leven allemaal klaar hebben. Eerst leefden we in de duisternis, maar nu leef ik in licht. Christus, die merkt een grote onderscheid. Dat is zo van de eerste dag dat veel mensen die zeggen, ze hebben ook Christus aangenomen, maar het is niet te zijn dat het een onderscheid merken heeft. Dat is hoe we dat namen, dat is de confusion. Wie heeft Jezus aangenomen? En dan is dat laatste part van hem vers. En die zegt, leef nu ook en aan. Dit is de part waar we groot van reden. Dat vlees wordt liggen, dit is een beetje te denken, dat ik heb Jezus aangenomen, hij heeft mij vrijgemaakt, hij heeft mij de hemel versproken en nu zie ik ook een van die. En die part ook nog reis. Maar dat laatste part, dit is hoe veel mensen van jou durchen onder zijn. Nu leef ook en aan. Hier het smol, want u en ik, als God zijn kinderen dat aanwoorden, dat nu ga ik waar mijn vlees
oder meine fleischliche Weisheit herangegangen, dann feilen wir aus Gott seine Kinder verpflegt. Oder wir feilen uns eingeschwingt. Und dann doen we er wat met, wanneer ik nu door nu leef. Nu leef ik door nu. Wanneer ik aber niet door wat met doe, en we hebben alle met dit te kampen, dat ik me dat verziek auf te schuiven, ik verziek te zeggen, wat je niet zo schlimm zijn, we verhortelen ons je wessen, dan over dem, dan leven we niet meer zoals die Kinder Gottes zullen leven. En onze gedanken moeten het beständig door zijn, dat ik leef voor de Herrn. Ik leef om te eren. Zijn geest is nu in mij en ik laat mij van dem geest leiden. Ik hier een kortje terug dem uitdruk en ik vraag hem, krijg hier in het kerkje hier, over jij dem Heilige Geest dat schijnt in die. De Heilige Geest is de reine, heilige Geest wat zijn kracht. Neemst du dem met nu steden, neem ik nu dem met, wo de Heilige Geest unbedingt niet wordt zijn. Dat is wat du en ik kennen dan. De zevende punt, en dat we worden vastgeworteld worden. Zo, met dat we omgang hebben. En we gaan ons deze boodschap die gelegenheid te nemen. Lieve je schwester, alle die wie wat we horen gedaan. Had u en ik omgang met de hemelse Vader. Wat we geworteld in dit. En neem dat we omgang hebben, dan heeft dat gemeenschap. En neem dat we omgang hebben, dan reden we van om. Dan leren we er wat van. Dat schaft einfach. Ons gewässer stelt zich er nog aan. Ik zie van jou bezorgd dat als God zijn gemeente zijn we manchmal bloos te stil. Oder we reden te veel bloos van andere dingen. Als we op een mission weer veel jaren terug, dan vroeg ik eenmaal, wat komt er dat je leven naar onze kerk komen als we door gaan voeren? Dan zei ik dus man, hij zei, wel, we zijn dat bij de andere kerk zo gewend, want we nu jaren lied zondag namiddag voor. We spazieren de ganze namiddag van alles uit de spoos, op het hemel van God. Dan dacht ik zo, en dat is een einzige Engelscheid. Ze zei, hij zag nur zo'n gemeenschap, wo er wordt beständig worden omgang gemerkt met God zijn woord. De laatste punt is, sei dankbaar. Ik vreem me voor dit. En als ik even nadenk, dan denk ik me zo, dat is je kracht zoals het is. Niet? Je alle, wie worden in ons Christen leven. Nu kijk ik naar mezelf, maar ik kijk naar ons allen. Je leven ja, wat je dankbaarheid. Ik had het veel gemerkt van sommige van de oudere lied, dat die worden zo dankbaar en die alle. Wij die hebben zoveel met Christus beleefd en met omgang gehad. Ik leef dat zelfs te staan. Doe en ik daar wel eens voor me als we worden van die negatieve, moedloze oude lied zijn een dag. Dat stellen we in ons jongen alle aan. Je mooie omgang we hebben met God zijn woord. Je zeker is het dat we komen ook eruit als die wat er dankbaar en moedig zijn. We moeten ons ook aanstrengen dat we dankbaar zijn. Maar you know what? Dit is een leven in Christus. Dat is dankbaar. We zijn beleefd met God zijn kracht. Hij neemt. We komen nodig en nodig naar God in ons leven. God, we hebben van jou in ons thema geleerd dat we zelf van harte moedig zijn, dat we hebben omgang, we wassen in Christus. We nemen toe in de erkenntnis, wenn we hebben omgang, we reden van deze zaken. We hebben als algemeine Christen in deze zaak terugbleven, indem dat we omgang merken met zijn woord, indem dat we omgang oder gaan naar de schatz komen van zijn wijsheid. Ik wil nog sluiten met een gebed. Vader im Himmel, dankeschön voor Kolosser, het tweede kapitel. Dankzij Heer dat u ons leren is, waar we leven zullen, omdat ons Christen leven, wat werkelijk in je zijn en in wijze het leven zijn. God, ik bid voor ons allen, help ons moedig te zijn. En dat we worden met onze moed dien vrede laten regeren, omdat we worden diep bij je wortels zijn en dit woord. Zijn ons, we bidden het in die naam. Amen.